Met het programma Limburg Toerisme ondersteunt LIOF toeristische ondernemingen die volop bezig zijn met verduurzaming. Ondernemers van de Watertoren hier in Schimmert zijn daar ook volop mee bezig. We hebben hier een aantal duurzaamheidsmaatregelen getroffen. De eerste is het weglaten van de gasaansluiting. Die hebben we vervangen door een warmtepomp, een aantal warmtepompen. We hebben hier een 1000 vierkante meter vloerverwarming in combinatie met een 4-tal warmtepompen. Daarnaast koken we hier op stroom. De bierbrouwerij werkt op stroom. Alles is elektrisch. En alle elektriciteit wordt opgewekt middels zonnepanelen die gesitueerd zijn aan de overkant van de straat. We hebben hier tevens LED-verlichting toegepast door het hele gebouw. En eigenlijk alle consumptie die we noodzakelijk achten, wat we verwachten per jaarbasis, dat hebben we middels zonnepanelen opgewekt. Dus uiteindelijk komen we hier uit op een energie-nul gebouw. Geef ik ook een raad aan alle ondernemers op dit moment. Start met het toepassen van duurzaamheidsmaatregelen. Want de terugverdientijd is altijd heel leuk dat er iets aan terugverdiend kan worden. Maar anderzijds is het veel beter dat we nou op dit moment gaan denken aan ons milieu en een onderslag maken om veel beter bezig te zijn en veel minder ballast neer te leggen op onze aan. Als je op die watertoren staat, boven eigenlijk, zeg maar, heb je met goed weer en een verrekijker een zichtgrens van 60 kilometer. En eigenlijk alles wat je eet en drinkt, dan moeten de ingrediënten, dus niet de producten, uit die 60 kilometer komen. Met uitzondering van koffie, thee, peper en zout. Dus in ons restaurant zijn we ook aan het werken, vooral in de keuken, naar een zero waste principe. Dat hebben we nog niet, maar dat is wel een toekomstvisie die we hebben eigenlijk, zeg maar.